heb een prachtige clip. En die is af en toe ook te zien op TV Oranje. En daar ben ik heel blij mee. En het is weer Engelstalig. En ik moet zeggen, het is weer een beetje terug naar het gevoel wat ik hiervoor altijd had. En daar voel ik me toch wel lekker bij, moet ik eerlijk zeggen. Hij is nog maar net uit. En ik ben terug van vakantie, dus ik heb nog niet zoveel mensen gesproken. Maar ik krijg links en rechts complimenten. En dat is altijd leuk, dat blijft leuk. Ja, ik was met een beroemde filmer bezig. En we hoopten dat het erg mooi weer zou zijn. Maar hij gaf eigenlijk niet zo goed weer op. En toen hebben we echt op de Bonnefoy zijn we naar Egmond gereden. En ja, aan de kust staat dan toch veel wind. Dus die wolken die waaiden gewoon maar een beetje weg. En boven zee was het toch nog leuk. En af en toe kwam de zon er nog doorheen. Ja, dan heb je gewoon echt veel mazzel. Ja, ik ben zo wisselvallig als ik weet niet wat. Maar ik voel mij hier wel prettig bij, moet ik eerlijk zeggen. Dus dit is toch hetgene wat ik zeg maar het beste ken. Dus dan moet je dit gewoon doen. Dit is mijn dingetje, zeg maar. Ik weet nu al dat 15 augustus het nieuwe album uitkomt. Dat heet Chords of Life, oftewel akkoorden van het leven. En het is voor een groot gedeelte is het autobiografisch. Dat komt mede doordat ik met mijn zoon alle tekst heb geschreven. En ik zing zelfs met mijn dochter Nelly 3 liedjes. En dus het voelt een beetje als een familiealbum. Eindelijk staat de hele familie erachter, denk ik.